Hoe kom je in hemelsnaam rond anno nu? Dat is de vraag die veel mensen bezighoudt. Heb je last van geldstress? Verdien je prima, maar verdwijnt het geld als sneeuw voor de zon? Of zou je graag meer financiële vrijheid hebben om bijvoorbeeld minder te gaan werken? Kom dan woensdagavond 20 november naar het event Rondkomen kun je leren in de huiskamer van het ontmoetingscentrum in Beek en Donk. Verschillende organisaties zijn aanwezig om je te helpen met rondkomen. Ook budgetcoach Eve van Opdorp is deze avond aanwezig. Ik ben al echt in de middeleeuwen was ik al begonnen met voorlichten en het helpen van oudere mensen met hun financiën en met name ook vrouwen. Dus zo ben ik ooit begonnen. Maar uiteindelijk heb ik zelf ook het geluk of ongeluk gehad, een dikke vette scheiding, 40.000 euro in de min. Nou, dan kom je jezelf ook tegen en dan kom je tot de conclusie dat het heel veel impact heeft. We gaan allemaal een keer voor de bel, is gewoon zo. Maar het is lekkerder om tegenslag te hebben met wat spaargeld dan zonder. De mensen die zeggen geld maakt niet gelukkig, zijn altijd mensen met een dikke bankrekening. Dan kan je dat zeggen, dan heb je die luxe. Maar dat geldt natuurlijk helemaal niet, dat is niet zo. Geld maakt in die zin wel gelukkig als het je geen stress geeft. Dus geen geld zorgen. Ja, en daar ben je zelf bij. Ik ken mensen die hebben heel weinig, die leven van een bijstandsuitkering en die zijn gewoon gelukkig. Ik ken ook mensen die hebben heel veel geld, die zijn ongelukkig. Wat het allerbelangrijkste is, is dat je dus snapt hoe je zelf in elkaar zit. En dat heeft te maken met ons geldbrein. Daar heb ik een boek over geschreven. Hè. Er komen tijdens die avond kunnen ook een aantal mensen, hè, als je goede tippen hebt, hoppakee, dan krijg je dat boek. Dus dan heb je mazzel. Maar het heeft te maken met ons geldbrein. He, dus maak je reptiele breinkeuzes, impuls aankopen of gevoelskeuzes. Ik voel me slecht, dus ik ga iets meer uitgeven. Of ben je heel gevoelig voor korting? Want de hele dag, of je nou kinderen hebt of je kijkt naar jezelf, wordt helemaal plat gegooid met plaatjes, reclames, de hele mikmak. En in één klik heb je weer iets. Nou, en hoe kun je daar jezelf een beetje tegen weren of sterk maken? Dat je heel bewust keuzes gaat maken van waar geef ik mijn geld dan uit? Ja. Als jij naar de Action gaat, morgen ga je ook voor de bel. Iedereen gaat voor de bel. Dus of je nou veel geld hebt, weinig, maakt helemaal geen bal uit. We worden allemaal gewoon continu beïnvloed om te kopen, kopen, kopen. En als je je bewust bent van wat je aan het doen bent en terugkijkt naar je eigen gedrag. En die tips komen allemaal op die avond. Gewoon leuke tips. En kunt ook met mensen delen van hey, hoe doe jij dat, hoe doe jij dat. Hoe bewuster je bent van jezelf. Ja, hoe meer je de goede dingen kan doen voor de toekomst. En het gaat dus helemaal niet over grootse veranderingen. Het gaat om kleine veranderingen die een groot verschil maken. Op de lange termijn. Daar gaat het over. Want uiteindelijk gaat het er wel om dat geld gewoon je vriend wordt. Dat je het leuk gaat vinden in plaats van dat je er bang van bent.